Veel mensen die willen afvallen, beginnen met meer wandelen, meer fietsen, meer hardlopen, meer cardio. Maar wat gebeurt er dan? Je valt even af, maar daarna stopt alles. Waarom? Omdat te veel cardio je spiermassa afbreekt. En zonder spiermassa valt je metabolisme stil. Vetverlies komt niet door cardio. Vetverlies komt door krachttraining, voldoende eiwitten, laag in de stress, juiste calorieverdeling en een slimme aanpak en herhaling. Mijn klanten verliezen wel vet, zonder 5 keer per week op de loopband hard te lopen. Je hoeft geen marathonloper te worden, je moet je spieren activeren. Wil je dat ik jouw perfecte vetverliesplan maak? Stuur mij dan in een DM vet.